De Maisholla. Dit is zin ons Mars, klok 10. Vandaar is mei de 13e. Kijk jullie welkom te Gedanken uit Gottes Woord. Wir sind vandaar in Matteaus Kapitel 9. Was heute vor mir liegt und was immer auch geschehen mag, lass mich noch singen, wenn der Abend kommt. Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bitte. Nou, wat een goede morgen en dankzij voor aanschalten hier op 1250 KZ. Ik ben John Peters met Gedanken uit Gottes Woord. En we zijn vandaag in Matteaus Kapitel 9. We waren het vandaag fertig met. En dan gaan we even naar Matteaus Kapitel 10 voor het nächste Mal. So, hier zijn vele gedanken wat we hier kunnen uitschrijven met de laatste versen van 27 tot 1 kapitel. Werden we lezen. Was Jezus van du ging, en wat die worden we, wanneer het zegt van du ging, dat we het feitmal, dat hij de 12-jarige dochter had opgewekt van dood, en de vrouw wat al 12 jaar gebleid had. Hij had dat gehuild, en die ging hij van du. En dan zegt er 2 blinde mannen volgden hem en zeiden, hab Barmhuatich aan ons, du Sohn Davids. En als hij nennt gewoon weer, kwam deze blinde aan en hij vroeg hen, Glaub je dat ik dit kan? Jo, haar, zeiden ze. Hij schiet de ogen aan en zei, laat het zijn, doe nou als je geloven. Laat het gedaan worden voor jullie. En ze kunnen wat zijn. Jezus warnde en streng, zei te nou dat kennen dit afwacht, over die gingen eruit en spreiden de nieuwigheden over de ganze omgeving. Als zij dan wieder reizen, kwam een mens wat van bij zijn eerste bezeten weer en wat niet vertalen kan, den wordt Jezus gebracht. En als hij den bij zijn Jezus uitdrijft, redet hem aan. De mensen wundern zich en zeggen, zo hebben we in Israël nog helemaal gezien. De Pharisäer zeiden aber, dat erst durch den Weisen, dat hij de Weise kon uitdrijven. Jezus ging in alle dorpen en alle steden, leerde naar de synagoge en vertaalde hen de goede nieuwigheden van het Rijk. En hij heilde jede krankheid en wat immer de aardig weer. Als hij dat volk zag, had hij barmhartigheid aan die, wegen die waren helpless, die waren beschoot, ze schub ohne schub had. En zeer hij te zijn jongen, de hoofdstijd als rijk, maar de arbeiders zijn zeer weinig. Vrij God, den haar van de hoofdstijd, daarom dat hij wat arbeiders schikken op stap. Dat zijn de laatste versen in Matteaus Kapitel 9. Hier zijn meerdere gedanken spannend. Een gedanken wat ik wil leggen uit te hebben, dat is dat deze mensen te deze tijd, die hadden vielleicht in trouble, wat ik nu hebben, wat viele mensen hebben. En zij zagen God als zeer weit af, zij zagen God als zeer streng, en zij zagen God als vielleicht een God wat een woord had, een zornige God. En er zijn ook geschichten im Oude Testament, dat geschreven wordt, het ziet nog meer zo, niet zo? Maar dat is zijn Gerechtigkeit, wat du an der Arbeit wir, nicht sein Wort. Gott ist gleich würdig. Wenn hier wir Gott auf Erde, und was tut das Gott? Hij de mensen heilen. Hij maakt ihr Leben besser. Hier werden ein paar, wat blind werden. En wenn die geloven hadden, dat die heilen. En wat had die geloven gedaan? Hadden sie bloß irgendwas gedacht, dat
Juden te kniepen en zij het lijden? Nou, geloven deed wordt. Wat wird het voor deze deiden? Wel, die gingen Jezus hingen aan. Nummer 2, ze pragen. Nummer 3, ze geven niet ab. En dat, mijn vriend, dat is geloven. Dan zegt Jezus, wen ging geloven, wil ik dit doen. Nou, was interessant dat hij een woord in dat ze dan hem dat zeggen. En waarom? Wel, Jezus wird nicht naar de Erde gekomen om alle blingen heilen en alle bij ze eerst uitdrijven en alle mensen heilen van ihre krankheden. Hij is gekomen, nummer 1, om de wereld te redden. En wanneer dit wordt uitgespreid worden, dan worden er bloß duizenden en duizenden komen, wenn kranken zijn de emmer. Krijgt als Jezus zei, de armen zijn emmer. Dan wordt hij bloß dag en nacht gaan moet huilen en wordt gleich gaan kunt de boodschap uitbrengen. De boodschap wordt het hier gezegd, dat een aanzicht de goede nieuwigheden, dat de rijk is gekomen. De nieuwe bund is hier. Er wordt bloot uitgevoerd worden, daar is hij dood. En zo hij, dat hij nog een halm wat een bijzijn juist heeft, en de bijzijn juist had dus een stam gemerkt, dat hij niet vertalen kan. En dan drift hij den bijzijn juist de ruit en reed de mens. En dan de mensen, de arme mensen, die hadden de rechte antwoord. Dit is te wonderen. Ze hebben nog geen zijn, dit wordt niet. Ze prijzen God. Ze laten God prijzen. Over de Farizeer, wat de leider waren en de kerk te de tijd, die zeiden, je doet het gengdal. Deze brukt den bijzen, ten bijzen juist uitdrijven. Wel hiet zich dat, zo. Luther wat Jezus er nog maar van vertellen. Nou, wat hij die vragen. Wil hij zoeten zichzelf niet meer uitdrijven? Wil hij zoeten zichzelf schulden ontdoen? Over deze leider, die hadden in trouble, dat ihre macht wordt op einmal weniger worden. Ihre leiderschap wordt op einmal kleiner worden. Wegen hier wordt niet. En ze willen dort vasthouden wat ze hadden. En ze hadden controle over de mensen. Ze kunnen die mensen gruwen met een uitschluss. Luther en Johannes 9, waar we aan, ze hebben een uitschluss gebruikt. Te een wat die gehaald weer worden van Jezus. En ze hadden een macht over de mensen met vecht. Wanneer die een leraar bent, wanneer die een bijna bent, of een kerkleraar, wanneer die de mensen met controle met vecht, daar wil ik gewoon haakwijden. Dat trekt daarvoor, en dat wil ik niet maar een kerk leiden wegen. Dat is niet wat een kerk je leidt, zo'n kerk zal je leiden met barmherzen, met een lijf, met de goede nieuwigheden prediken. Wat is de goede nieuwigheden? Dat Jezus is gekomen. Jezus is gestorben van zijn zin. Jezus is opgestaan. Hij is niet beim Vader en der ons vertreten. En hij kwam voor het vrij. Dat is de boodschap wat we immer weiter zullen in deel brengen. Nu werden we voor hem leven. We werden voor hem schaffen. Dit hier wat we nog hier zijn. Zo hij ging naar de synagogen, zegt het. En hij vertelde dat het rijk is gekomen. En hij duidelijk huilt. De schrift zegt dat in jeder kranke wat naar hem kwam, wordt gehuild. Dan zag hij die mensen en hij zag hoe arm die waren. En dat zag ik op Engels harassed en helpless, die waren onhelp. En die waren zo bestraft van oben, van de Römer, van de regering, van de kerkenleider. De mensen hadden hier bloß slecht. Moesten zijn dat ze kunnen nog ihr leven merken. En dat we dus niet een zeer goede tijd om zijn. En dan zag ik dat Jezus zegt dat en hij had barmherzen aan die. Is dit een witje God? Is dit een zorniger God? Nou, dit is een God van barmherzen. Einer sagt zu mir, dass Gott wie so wieder offen, so zahlt nicht. No, ich sehe, ein Zornja, ein witcher Gott, der hat nicht ein Baby nach aufschicken in Bethlehem. Ein Gott von Leib, der über. Wow, das ist ein guter Gedanke, nicht so? Nu zit hij deze mensen, hij hat barmherzen aan die. En wat hij zien rood, hij heeft een antwoord. Hij zegt te zijn jongen, der Arend is rijk, over de velen Arbeiter. So ik ben dankbaar voor jeder deiner, wat de tru dein deed. De deine de fruus. Die wordt zinnig schulhelden. Die wordt schulhelden. Die wordt even voor die nieuwe zup merken, die de multijd wegbrengt. Barmherzen haben. Vielleicht stonden sie sich tot und dann den Tag reparieren für den Armen. Hier in Simmel, hier in der Fertigung von jemand, haben sie ein Bicycle gegeben, sogar ein Motorcycle. Hier sind gute Menschen in dieser Umgebung. Und die dann eine Arend schaffen. Die dann nehmen. So ich bin dankbar für ihn. Und die brauchst gleich ein Deiner sein, brauchst gleich gewählt sein. Vielleicht, da geht man fragen, wem kann ich Geld tun von der, oder die nächste Woche, oder den nächsten Monat? Vielleicht würde es sein, jemand eine Multid bringt. Vielleicht würde es sein, was jemand einladen, mal einen Abendtop haben, Games spielen, dass sie nicht so allein sind, so einsam. Vielleicht würde es sein, jemand was einen Tag schicken, er kriegt die viel, die best was wird.
Habt een goede dag. Dat zijn de dingen, kan veel helpen. Verder moet moet dankzij zijn, niet zo. Wat gaan we doen van de regering? We kunnen voor die beden. Ik ga Luther tijd veel te zeggen, je grenst over die. En wie wordt ieder moet denken, helpen Luther tijd, dat lezen en zo weer, dat een helden jas. Dat alles voor die beden. Laatst wordt me denken helpen, waarom moeten we niet 10 minuten de dag van de regering beden? Dat veel help. Die zijn wusseloos. Die weten gleich nicht, was sie tun, aber haben wir wie für die beten würden, dass sie würden den reichen Stich fangen, dass sie würden eine Erweckung passieren in unserer Regierung, nicht so? Das hat Jesus gesagt, bet, dass du waren mehr Arbeiter geschickt worden, und die aren't. Das was fehlt. Mehr wird rücken, mehr wird für das direkt schaffen, nicht bloß für das Paycheck schaffen. Jo, das mag sein, ja, du mag Sinne sein, was verdienen, sodass die andere können checken. Remetieren sagt, jemand mag gehen, aber das zeigt auch, dass jemand mag dich checken. Und was tun die? Die tun das Evangelium wieder drehen, vielleicht Missionaren, vielleicht deiner, vielleicht in Predigen in der Kirche, vielleicht merkt es im Leben mit dort. Andere, die tun nicht betont nehmen, was sie tun. Aber Jesus sagt, bet, dass du mal Arbeiter wie geschickt worden. Dort, mein Freund, als Matteaus Kapitel 9, nächstes Mal fangen wir an mit Matteaus Kapitel 10. Alles Beste.